Waardeloos. Ja, mag ver vertrekken. Want? Nou, het is wat ze te vermaken is één dikke bende. Ze doen anderen niks op bekvechten. Ze proberen elkaar te wippen. Nee, hier kabinet Rutte wordt duidelijk hoe Friesland oer uw regeert denkt. Als we de cijfers van het onderzoekers bijpakken, dan liegen ze er net om. 69% van de Friesen heeft geen betrouwen in dit kabinet. En als we zoeken naar de persoon Mark Rutte, dan zei 58% van de Friesen geen betrouwen te hebben in uw premier. Nou, ik vind Mark Rutte een aardige man. Maar ik zie hem niet echt als premier, omdat hij nog maar net premier is. Ik heb nog steeds het beeld dat Balkenende onze premier is. Hij is soms wat jong, maar soms denk ik van nou, daar haast de humor er wat in en dan probeert het wel. Er zit weinig glans aan, zoek ze zeggen. Een van de vragen in het onderzoek weer van waar bepaalt nou het beleid in dit kabinet? Nou, daarin valt op dat het CDA haast geen rol speelt. Maar 4% van de Friesen denkt dat de Christen-Democraten nog wat te zeggen hebben. Maar de andere twee partijen, de PVV en de VVD, die binnen de baas in dit kabinet. En de vraag of het kabinet de rit uitzitten zal, daarin is Friesland heel duidelijk. 62% van de Friesen denkt dat dit regeer vallen zal. Er zijn te veel gedogers in de oppositie. Onze Job en onze Geert, dat zijn de grote nu. Dus laat hij nog eens een keer langs wat de stekker eruit trekken. Helpt het kabinet de eindstreep? Ik hoop het niet. Goed voor mij niet. De andere partij moet eruit bij wij. Dan wordt het al hier beter. De andere partij? PV. Rapportcijfer? Nou, een 4. Een 6. Ik vind dat ze zeker wel zo'n heel tot 8 hebben. Nou, doe eens een 4 met royaal.